Moet je erg op je woorden letten als je over Saoedi-Arabië spreekt als ambassadeur? Hier in de Bali bijvoorbeeld? Ja. Ja, goedenavond en welkom bij Onze Man, Onze Vrouw in. Het is een reeks over onze ambassadeurs in de MENA-regio in samenwerking met het ministerie van Buitenlandse Zaken. En voor degenen die dat misschien niet weten, de MENA-regio is het Midden-Oosten en Noord-Afrika. En vanavond hebben we een heel bijzondere editie, namelijk met de ambassadeur van Saoedi-Arabië, Jeannette Alwerda. Ja, wat gaan we allemaal doen? Tijdens dit programma gaan we het hebben over de belangen die Jeannette Alwerda voor Nederland in Saoedi-Arabië moet behartigen. En hoe doe je dat in een autocratische monarchie? En wat is eigenlijk volgens haar een goede diplomaat? Maar we hebben ook andere gasten deze avond. Zo zal Midden-Oosten deskundige Paul Aarts aanschuiven. En met hem gaan we het ook hebben over de relatie, de bijzondere relatie misschien wel, tussen Nederland en Saoedi-Arabië. We gaan het ook hebben over de hervormingspolitiek. Sommige mensen zeggen de hervormingspolitiek van de kroonprins Mohammed bin Salem. En we gaan het hebben over waarom er nog steeds geen revolutie heeft plaatsgevonden in Saoedi-Arabië, als in de afgelopen 10 jaar wel in sommige omringende landen. En dan in de tweede helft van dit programma gaan we het hebben over de mensenrechten in Saoedi-Arabië, maar eigenlijk nog veel meer wat nou eigenlijk de rol is van een Nederlandse ambassadeur om die mensenrechten aan te kaarten, te verbeteren en hoe de ambassadeur die rol zelf ziet. Wat de rol is van de Nederlandse ambassadeur voor de mensenrechten bij Bahia Zebli en hoe Amnesty, gerepresenteerd door Floor Boom, denkt over wat de Nederlandse ambassade daarover zou moeten zeggen. En dan is er ook zeker nog daarna plek voor vragen van jullie uit de zaal. Mijn naam is Meerte Vrezen. En ik studeerde ooit internationale betrekking met ook wel het idee om misschien ambassadeur te worden. Totdat ik er toch wel het enige zelfkennis moest hebben dat ik echt zo diplomatiek ben als, ik weet niet, als een stopbord. En daarom zit ik hier en stel ik vooral hele kritische vragen. Laten we beginnen. Jeannette, ik zal je even goed introduceren, want je wordt niet zomaar ambassadeur in Saoedi-Arabië. Je bent onze ambassadeur in Saoedi-Arabië sinds 2020, maar daarvoor was je chef de post in Juba, de hoofdstad van Zuid-Soedan, consul-generaal in Erbil, dat is de hoofdstad van Iraaks Koerdistan, en plaatsvervangend directeur directie Noord-Afrika en Midden-Oosten, Jeannette Alwerda. Dankjewel, Meerte. Goedenavond iedereen. Ik ga vast even 1 foto door. Wie weet wat dit is? Wie is wel eens recentelijk in Saoedi-Arabië geweest? Dit is een plek. De hoofdstad Riyadh ligt eigenlijk op een plateau. En dit is een heel bekende toeristenplek. Ongeveer 100 kilometer, 3 uur rijden zeg maar, van de hoofdstad af. Dat heet de Edge of the World. En dan kom je echt op een plateau dat iets van 750 kilometer lang is. En de 2 jongens die je daar bovenop ziet staan, dat zijn mijn 2 zonen. Bastiaan en Jedde van 22 en 20. En het is een heel mooi plaatje en dat ook een beetje de mooie natuur kenschetst van het land waar ik eigenlijk mee wilde beginnen. Ook al weet ik dat we over een totaal palet van verschillende onderwerpen gaan praten. Het is een eer om hier te zijn en ik ben heel erg dankbaar voor de collega's van het ministerie en de Bali om deze avond op te zetten. En ik wil jullie vanavond een beetje meenemen over hoe ik hier gekomen ben, wat ik allemaal doe en ook een beetje wat mijn eerste appreciaties zijn. Maar dat doe ik natuurlijk inderdaad niet alleen, zoals Meerte ook al zei. En ik ben heel erg blij dat mijn oude professor Paul Aarts hier aanwezig is, die mij ooit onderwezen heeft over eigenlijk snoekhoek Ronje en de islam en de oliepolitiek van een land als Saoedi-Arabië. En het is iemand met wie ik altijd leuk vind om te sparren over onze gedeelde liefde voor deze regio. En we kunnen van mening verschillen. Daar zullen we het vanavond misschien ook wel met elkaar in gesprek over gaan.
En ik ben ook heel erg blij dat mijn goede collega Bahia Tahsib Lee, mensenrechtenambassadeur, hierbij aanwezig is, met wie we in oktober een hele bijzondere reis hebben gemaakt naar Saoedi-Arabië. En daar zullen we natuurlijk ook uitgebreid over spreken. Maar ik ben ook blij dat Floor hier is van Amnesty International, met wie ik ook een gedeelde liefde heb voor het land Jemen, waar ik zelf ook 4 jaar lang gewoond en gewerkt heb. En waarbij we elkaar in 2003 volgens mij tegen zijn gekomen. Nou, een presentatie in de balie is niet iets wat je zomaar doet. Zeker niet als het gaat over een land als Saoedi-Arabië. Een land waar mensen een mening over hebben. En waarvan het vanuit mijn positie bekeken soms ook lijkt alsof er 2 verhalen bestaan. Eén van tegenstanders die alles afwijzen als het gaat om betrokkenheid bij het hervormingsproces. En de ander van menigeen die zich in vol ornaat hebben geworpen in projecten en processen gekoppeld aan de hervormingsagenda die nu in Saoedi-Arabië uitgevoerd wordt. Ik kom beide verhalen zeer vaak tegen. En ik vind het ook altijd heel bijzonder om mensen te spreken die dus net een week in het land zijn geweest en die mij hun ervaringen vertellen. En daar zullen we het ongetwijfeld ook zometeen over te hebben. Maar het is misschien een beetje gek, maar als ik al die verschillende verhalen hoor, dan denk ik ook eigenlijk, het is zo bijzonder om diplomaat in een land als Saoedi-Arabië te zijn. En wat vind ik mijn baan eigenlijk leuk? Omdat het een, ja, je begint je in het midden van een omgeving, een regio die ik toch eigenlijk als geen ander ken. Ik kom er eigenlijk al vanaf mijn 18e. Ik mag dagelijks praten, of het nou in het Arabisch is, of in het Engels, of in het Nederlands is, over onderwerpen van die regio met hele bijzondere gesprekspartners. Ik mag aan de lijve ondervinden hoe snel de veranderingen gaan. En ik mag ook rondreizen in het land dat eigenlijk sinds een paar jaar aan het opengaan is, waarvoor je dus nu een toeristenvisum kan krijgen. En je kan ook een toeristenvisum krijgen bij een aantal vliegvelden op het land. En dan zie je eigenlijk een prachtig natuurrijk land dat onbekend is. Maar dat ook voor het eerst sinds een aantal jaar vertelt over diens eigen geschiedenis. Ook over de pre-islamitische periode, wat gewoon eindelijk tot voor kort heel erg onbekend was gewoon eigenlijk niet mogelijk om dat te doen. Ook over het samenleven met Joden en christenen en daar zelfs musea voor inrichten. En wat ik al zei, iedereen heeft er een mening over. Waardoor het niet altijd even eenvoudig is om een ambassadeur in Saoedi-Arabië te zijn. En ik kom inderdaad een aantal dilemma's soms tegen. En daar zullen we het ook over hebben. Want ik werk natuurlijk in een fossielrijk land. Een land ook waarbij Aramco zijn regionale hoofdkantoor in Nederland heeft. En terwijl wij hier in Europa praten over energietransitie en klimaat. En dat zijn natuurlijk allemaal vraagstukken waarbij ik in mijn dagelijks werk veel mee geconfronteerd word. Nou, voordat ik die aftrap geef over die 3 kopjes, hoe ben ik hier terechtgekomen, wat doet Nederland in Saudi en mijn eerste impressie van ontwikkelingen. Eén ding die ik graag alvast aan jullie mee wil geven. Ik zie jullie allemaal als ook een deel van mijn gesprekspartners. Als jullie ooit behoefte hebben om naar Saudi-Arabië te gaan en je wilt reizen, maar je hebt problemen met visa of iets dergelijks, of je hebt een idee over een partnerschap met een bedrijf of iets dergelijks, of je wil als NGO wil je langskomen. Mijn team en ik, wij zijn er allemaal voor jullie. Dus ik sta hier niet alleen om te praten over mijn ambassadeurschap, wat ik het zei, maar ik zie jullie ook een beetje als een soort van klantenbestand. Misschien toekomstig klantenbestand, omdat ik het heel belangrijk vind dat mensen het land leren kennen. Nou, hoe ben ik in Riyadh terechtgekomen? Ik ben Arabiste van achtergrond. Ik ben in 1997 afgestudeerd aan de Universiteit van Amsterdam, aan het Instituut voor Moderne Nabije Oosten. En ik had Arabisch als hoofdtaal. Ik ben afgestudeerd met een scriptie over de NGO-wetgeving in Egypte. Ook een onderwerp waar we een hele avond over kunnen wijden, gaan we niet doen. Ik heb in die tijd heel veel gereisd in de regio, toen alles nog kon, met een auto van Noord-Syrië naar Egypte, you name it, en ook vaak in Dahab geweest. En in Dahab kun je natuurlijk naar de overkant turen. En ja, toen had ik nog het idee van, ik tuur nu naar een zandbak. Ik had echt maar wel dromen en weerspiegelen van, ooit wil ik een keertje zeg maar die zee oversteken. Maar ook tijdens mijn studie, en ik noemde al een beetje ook lessen die ik van
Paul Aerts heb gekregen. Maar ik heb natuurlijk aan het Instituut voor het Moderne Nabije Oosten gestudeerd. Hebben we ook heel veel gesproken over de kennis en kunde die Nederland heeft over de 19e eeuw, de 18e eeuw. Maar ook dus met name over de islam, islamitisch recht. En wij hebben als Nederland zeg maar ooit een diplomatieke missie eerst geopend in 1872. Ik zag een tweet van de Bali dat we onze diplomatieke banden met Saoedi-Arabië in 1872 zijn gestart. Dat klopt niet helemaal, want toen bestond het land Saoedi-Arabië nog niet. Bestaat eigenlijk de laatste onder koninkrijk Abdelaziz, onder koning Abdelaziz, sinds 1932. Maar we hebben toen wel een diplomatieke missie geopend in Jeddah om met name de pelgrims die uit voormalig Nederlands Oost-Indië kwamen, om die te faciliteren op hun pelgrimstocht. Nou, ik ben in dienst gekomen van het ministerie, het klasje zoals dat heet. En ik heb eigenlijk de afgelopen 22, 23 jaar verschillende functies bekleed, waarvan een groot deel in het Midden-Oosten. Nou, mijn eerste buitenfunctie was, buitenplaatsing, was in Jemen. En dat is een slechte foto, is een oude foto van mijn twee jongens. Aan de, nou ja, de, zeg maar de voordeur van mijn woning in Sanaa in Jemen. Nou, dat is natuurlijk een hele bijzondere foto, maar het is ook, Jemen is echt een land van mijn hart. En ik vond het ook heel bijzonder dat mijn jongens afgelopen, dat is een filmpje, in december hebben we de reis gemaakt helemaal naar het zuiden van Saoedi-Arabië. Dat is een gebied dat gewoon precies als Jemen eruit ziet. En dat is een volgende foto, maar daar kom ik zo meteen even heel kort op. En ik wilde heel graag kijken of Bastiaan, mijn oudste, of die misschien herinneringen kon ophalen. Omdat je dan, hij was 5 toen hij uit Jemen wegging. En ik was heel benieuwd of hij misschien flesjes terug kon krijgen. Want dat is niet gebeurd. Maar voor mij was het wel een heel goed, een hele mooie reis om te zien dat Saoedi-Arabië niet die zandbak is. Het is een land met een hele bijzondere, verscheidene natuur. Of je naar het noorden gaat, of je gaat naar het westen, je gaat naar het oosten. Maar vooral als je naar het zuiden gaat, kom je in een heel mooi bergachtig gebied terecht. Na Jemen ben ik doorgegaan naar Georgië en Armenië. Ik ben terug naar Den Haag gekeerd, waar ik coördinator van het Europees mensenrechtenbeleid werd. Ik ben vervolgens naar Damascus gegaan in 2011, waar ik onze ambassade heb gesloten in 2012, tot mijn groot verdriet. En toen ging ik naar Istanbul als Syrië-adviseur. Retour Den Haag als plaatsvervangend directeur Noord-Afrika-Midden-Oosten, waar ik ook verantwoordelijk was voor de Golfregio. En na 2 jaar begon het weer te kriebelen, waardoor ik solliciteerde op een functie in de Koerdistan-regio van Irak als consul-generaal in Erbil. En mijn eerste functie als ambassadeur was in Zuid-Sudaan voordat ik naar Riyadh toog. En al met al bijna 25 jaar in dienst van Hare Majesteit, maar dit is mijn 4e jaar als ambassadeur. En de transitie van Zuid-Sudaan naar Saoedi-Arabië is natuurlijk wel een hele grote geweest. Want je gaat aan een van de armste landen ga je naar het rijkste land. En, maar dit zijn beelden, ik heb heel veel gereisd ook in Zuid-Sudaan, die je natuurlijk niet vaak vergeet. En het grappige is, als diplomaat, als ambassadeur, het gaat ook allemaal over netwerken, wie ken je. Dus de eerste ambassadeur die ik ontmoette, die ik wilde ontmoeten in Riyadh, was de Zuid-Soedanese ambassadeur in Riyadh. En dat was wel een hele bijzondere ontmoeting, zonder daarover te in te wijden. Maar hij zei tegen mij, ik kom weinig Europese diplomaten tegen. Dus dat... En sindsdien ga ik regelmatig naar hem toe om even bij te praten over die vorige functie. Even kijken. Nou ja, over dilemma's inderdaad nog maar een beetje te zwijgen. Hè? Want als je van een arm land gaat naar een heel rijk land, je komt natuurlijk je hebt een andere woning, je hebt andere gesprekken. Dus ik wilde eigenlijk wel heel graag weer terug naar het Midden-Oosten. Al is een plaatsing in Afrika was ook heel bijzonder. Ik heb Riyadh zelf op mijn lijstje gezet. En dat heeft een beetje te maken met die snoekhoek ronje, zeg maar, de Jeddah, de oude consulaat, die herinneringen die ik had. En ik geloof zelf heel erg in een rode draad in een carrière. Hè. Ik kan hierna wel naar een Latijns-Amerika-land, maar ik geloof in een rode draad. Omdat je namelijk in al de landen waar ik nu kom, ik kom gewoon ook in Riyadh, ik kom Syriërs tegen, ik kom Jemenieten tegen. En je kan met iedereen eigenlijk gesprekken voeren. Er gebeurt natuurlijk veel in de Rode Zee-regio. En dan is het toch belangrijk dat je die contacten hebt en dat je bekend bent met de thematiek. Nou, wat doet ze? Dan kom ik in het tweede kopje. En ik weet dat ik beperkt ben in tijd. Ik moet me een beetje misschien gaan haasten. Maar wat doet Nederland in Saoedi-Arabië? Als je als ambassadeur wordt uitgezonden, en dat is misschien een beetje interne
retoriek. Maar je krijgt een startbrief mee, zoals dat heet, waarin beschreven staat wat je rollen zijn, maar ook wat je beleidsprioriteiten zijn. En ook wat voor een team je erft. En bij het laatste moet ik echt zeggen dat ik een fantastisch team heb. Ik werk niet alleen. Ik heb een team van 25 personen. Waarvan 9 uitgezonden collega's uit Nederland. Maar ik heb daarnaast 16 lokale collega's. Maar dat zijn geen Saoedische collega's. Maar het is wel een kleine Verenigde Naties. Want ik heb 11 nationaliteiten in totaal op mijn team zitten. En dat is bijzonder prettig, kan ik zeggen. Dat je gewoon zo'n team hebt met verschillende mensen van achterkomst. Maar die ook, er zit een Syrië bij, er zit Palestijn bij, er zitten Jemeniet bij, er zitten mensen uit Azië bij, en er zitten Egyptenaren bij, er zitten Jordanië bij. En die hebben natuurlijk allemaal, komen vanuit een land waar ze ook visies hebben, een mening over Saudi. En die komen ook. Het is gewoon heel bijzonder om met hen samen te werken. En als je kijkt naar de afdelingen die ik heb een economisch team van 7, maar inclusief 3 landbouwmedewerkers. Dan heb ik een politieke afdeling die tevens verantwoordelijk is voor culturele samenwerking, een consulaire afdeling uiteraard en een breed ondersteunend team. En als je kijkt naar de rollen die ik heb verschillende rollen. Ben ik een maatschappelijke partner voor organisaties als een Amnesty, maar ook zeg maar lokale organisaties. Waarvan er niet veel zijn in Saoedi-Arabië, maar ze zijn er wel. Ik ben politiek adviseur, de oren en ogen van het ministerie over ontwikkelingen die spelen. En samen met mijn team duiding kan geven van wat er gebeurt er nu dan eigenlijk. Hè, zo'n Biden bijvoorbeeld die over 2 weken naar Jeddah afreist om gesprekken te hebben voor het eerst sinds lange tijd met de kroonprins ook. Ja, dat zijn toch ontwikkelingen waar we eerder ook over geschreven hebben van wanneer gaat het gebeuren? Hoe is de relatie tussen de VS en Saoedi-Arabië? Ja, dat zijn toch allemaal zaken waarvan Den Haag ook kijkt naar Riyadh. Hoe kijken jullie tegenaan? Hoe wordt erover gesproken? En daarnaast ben ik natuurlijk ook manager. Want het aansturen van een team van 25 met zoveel nationaliteiten heeft ook aandacht nodig. En de beleidstrajecten, de beleidsfocus een beetje voor, zou jullie niet denk ik helemaal onbekend zijn, zijn de volgende. Namelijk het bevorderen van regionale stabiliteit. Saoedi-Arabië is natuurlijk een belangrijke regionale speler. En heeft sinds kort een wat meer constructief buitenlandbeleid, zou ik zelf willen zeggen. Maar misschien staan er andere visies op. Maar ze hebben natuurlijk wel als hoeder van de 2 islamitische steden, zien zij zichzelf als een vertegenwoordiger ook van 27 OIC-lidstaten. En heel veel keuzes die zij maken komen daar ook uit voort. Mensenrechten en bevorderen van internationale rechtsorde, economische diplomatie, culturele samenwerking en consulaire dienstverlening. En deze paraplu aan onderwerpen die wij nauwgezet volgen omvat natuurlijk heel erg veel en houdt het niet alleen daarbij. Denk ook aan aspecten als de rol en invloed van Saudi-Arabië en landen in de regio. Zeker Jemen, maar ook andere landen in de regio's als Syrië of het Midden-Oosten vredesproces. Met de invasie van Rusland in Oekraïne. Wat is de positie van Saudi-Arabië ten aanzien van deze ontwikkelingen? Maar natuurlijk ook belangrijke onderwerpen als energietransitie of voedselzekerheid in de wereld. Of humanitaire ontwikkelingen. Vergeet niet dat Saudi-Arabië eigenlijk het land is met, naast Kuwait, volgens mij het grootste humanitaire donor is op deze wereld. En we merken dat Saudi-Arabië veel meer laatste tijd ook samenwerkt met de Verenigde Naties, met OCHA, de VN-hulporganisaties. En dat zijn natuurlijk ontwikkelingen die wij graag stimuleren en waarover ook veel gesprekken voeren. Wat ik daarmee aan probeer te geven met die beleidsprioriteiten, dat wij, mijn team en ik, eigenlijk gewoon staan voor een integrale benadering van alle aspecten van beleid die belangrijk zijn in de relatie tussen Nederland en Saudi-Arabië. Een van de dilemma's waar wel eens af en toe over gerapporteerd wordt is de koopman versus dominee. Jullie doen te veel koopman, te weinig dominee. Nou, ik kan jullie verzekeren dat dat niet het geval is voor ons werk in Saoedi-Arabië. En wat ook belangrijk is om misschien nog een keer te zeggen over die beleidsfocus.
We denken natuurlijk als Nederland, we opereren niet alleen. Hè. Ook zeg maar, in het koers van het nieuwe kabinet is er veel meer nadruk ook op het belang van multilateralisme. Een belangrijke strategische rol van de Europese Unie. En zo heeft de Europese Unie ook recentelijk een strategisch partnerschap gesloten met de Golfregio. Waar wij ook vrij veel input aan hebben geleverd. En waarbij Nederland zijn expertise en belangrijke thema's aan kunnen verbinden. Dat denk ik expliciet aan klimaat en energie. Maar ook mensenrechten. Maar ook zeker de agenda van de Sustainable Development Goals. Nou, economische diplomatie is wel zeker een belangrijke. Want zou die... Moet het nog... Wena? Heb je nog... 3 minuten. Ja, oké. Okay. Ja? Okay. Oh, oké. Okay. Dan laat ik de pressies even zometeen voor na het gesprek. Is goed. Ja? Oké, okay, want Saudi is de grootste economie voor Nederland in de Golfregio. Sommigen denken dat dat de Emiraten is, maar dat is niet het geval. En dan moet je denken aan onze inzet voor wat betreft wat onze focus is. En dat zijn wel een belangrijke focus, want dat speelt in op die Saudische hervormingsagenda. Maar speelt ook in op onze eigen belangen. Dat is energietransitie, inclusief klimaatdiplomatie. Dat is het bevorderen van duurzame voedselzekerheid. Denk ook aan kassen. Het bevorderen van circulaire economie, waterafval en life sciences, gezondheidszorg. En die kopjes die ik eerder noemde zijn richtinggevend. Maar er gebeurt natuurlijk ook heel veel andere dingen tussendoor. Wat ik daar maar mee wil aangeven, dat er geen baan zo saai is als die van een diplomaat of die van mij. Nou, ik zal eventjes een aantal foto's laten zien van de recente bezoeken die wij gehad hebben. Dat is het bezoek van Bahia Tahsib Lee. Nou, daar gaan we zometeen wat nader over spreken. Maar het is een belangrijk bezoek geweest. Omdat het, het eigenlijk het eerste bezoek is geweest van een Nederlandse mensenrechtenambassadeur, of überhaupt een mensenrechtenambassadeur, aan Saudi-Arabië. Dus dat is een uniek bezoek geweest waar we veel energie in hebben gestoken. Dan hebben we ook in november een bezoek gehad van onze directeur-generaal politieke zaken. En je ziet hier een foto waarbij we een bezoek brachten aan het laatste voormalige oude consulaat in Jeddah, dat helemaal gerenoveerd is in samenwerking met het ministerie van Cultuur. En daar zit nu een hele tentoonstelling in achter verscholen, dat inzoomt op onze bilaterale relaties, samen ook met Indonesië. En de opening is ook gedaan in aanwezigheid van de Indonesische consul-generaal. Even kijken, nou, de eerste impressie van ontwikkelingen. Jammer dat ik die over moet slaan, maar dan laat ik toch eerst het woord aan Paul zometeen daarover. En misschien kan ik dan al op reageren. Wat ik wel belangrijk vind, ik noem het zelf altijd Saudi-Arabië. Er zijn natuurlijk veel meningen over, maar ja, ik loop er nu 2 jaar rond. Ik heb het hele land zeg maar echt van hort naar her bezocht, behalve de grens met Irak. Ik zie het als een Saudi 2.0. Het is een jong land. Het is een land dat zeg maar in de jaren 40, 50 of daarvoor al olie heeft ontdekt. En daar heeft het lange tijd op geteerd. Er is veel focus geweest op veiligheid en het bestrijden van terrorisme. En nu is het gewoon eigenlijk Saudi dat zijn economie wil diversificeren. Die heeft ook een agenda gelanceerd om 2050 om zero emission te stellen. Dus er gebeuren nu dingen, ook als het gaat over religie bijvoorbeeld. Hè. De kroonprins heeft heel duidelijk gezegd dat hij feitelijk af wil van het wahhabisme. Hè, dat hij gewoon echt de visie van de gematigde islam wil aanvoeren. En dat merken wij ook. Dus als ik met iemand ga spreken als een Mohammed al-Issa, zeg maar de secretaris-generaal van de Muslim World League, dan praten we over harmonie. Zeg maar, hoe we de samenwerking tussen verschillende religies kunnen bevorderen. En kan ik over alle onderwerpen eigenlijk gewoon spreken. En dat is denk ik toch heel erg belangrijk. En over de aspecten die niet goed gaan, waar we ook later over zullen spreken, een kopje mensenrechten. Ik denk wat belangrijk is, misschien in mijn rol als diplomaat, dat ik overal met Saudi's over kan spreken, maar dat het niet zo heel eenvoudig is en makkelijk is om dat in het publieke domein te doen. Heeft ook te maken met het aard van het beestje. Heeft te maken met de wijze waarop deze samenleving in elkaar steekt. En men praat liever kritisch achter deuren dan men zeg maar dingen op de tafel legt. Ja. We gaan misschien heel veel dingen tot slot. Tot slot. Ik zei al eerder dat ik een hele leuke en uitdagende baan heb. Maar ik voel me ook wel echt oprecht als een vis
in het water. Weet je, ook met alle andere ervaringen die ik opgedaan heb in landen als Syrië, in Irak, in Jemen, in Zuid-Soedan, kom ik nu opeens terecht in een land dat zichzelf opnieuw aan het positioneren is. Waarbij dingen gebeuren die ik niet voor mogelijk had gehouden. Vroeger importeerde Saudi-Arabië heel veel tomaten en komkommers uit Nederland. Nu willen ze eigenlijk andersom doen. Dus zij kopen enorm veel tuinbouwkassen vanuit Nederland, omdat zij zelf voedselzeker willen worden. En zij willen die tomaten en die komkommers terug exporteren naar Europa. Ja, dat zijn toch hele bijzondere ontwikkelingen, waar wij ook onze bijdrage aan leveren. Nou, ik vind het jammer dat ik niet alles heb kunnen zeggen, maar ik weet dat het... Ik denk dat je nog heel veel kwijt kan in onze gesprekken. Even kijken met de foto's. Ja, een aantal delegaties. Bedrijven met heel veel koeien die daar wel tegenkomt. En dan wil ik eindigen met het filmpje van de Saoedische kunstenares die de opdracht heeft gegeven om kleur aan te brengen in de stad Riyadh. Riyadh is eigenlijk een beetje een... Ja, het is natuurlijk een woestijnstad. En er zit nog niet veel kleur in. Mural drawing requires a high level of skill. One of the most important is driving the crane. I learned how to do it so drawing can be easier and I can depend on myself to get anywhere easily. Especially because we work in high places, as high as 30 meters. I'm so proud that my murals are considered among the most important landmarks in the boulevard. This is something I'm proud of, and it makes me really happy. My ambition doesn't stop here. My ambition is getting bigger. For me, one of the most important goals is to spread Saudi art around the world. Yes. Nou, we gaan spreken zo verder, maar eerst wil ik graag de volgende gast. Ik wist niet dat hij ook jouw docent was geweest, wat leuk. Ja, want Paul Aerts doseert al meer dan 30 jaar internationale betrekkingen aan de Universiteit van Amsterdam. En in deze tijd zette hij ook een studentenuitwisselingsprogramma, Zaytoon, op. Met partners in Irak, Iran, Jemen, Syrië en Marokko. En hij is expert op het gebied van Midden-Oosten en dan specifiek ook Iran en Saoedi-Arabië. En in 2016 schreef hij samen met Carolien Roelands het boek Saoedi-Arabië, de revolutie die nog moet komen. Paul Aerts. Goedenavond. Ik ben geen diplomaat, dus ik kan ook andere dingen zeggen dan ze net gezegd heeft. Volgens mij sta ik daarom ook hier. Ik ga jullie meenemen in een kort overzicht van wat ik noem, een beetje gekscherend, Salmanistan. Dat is het nieuwe Saoedi-Arabië sinds 2015, sinds koning Salman aan de macht is en zijn zoon Mohammed bin Salman tot kroonprins benoemd heeft 2 jaar later. En die concentratie van de macht gaat zo ver dat ik me permitteer om het woord Salmanistan te gebruiken. Nou, dat land heeft 2 gezichten. En ik ga dat proberen duidelijk te maken in kort bestek. 5 tot 6 minuten, als dat kan. Aan de hand van 5 thema's. En bij elk van die thema's is het enerzijds, anderzijds. En dat moet hopelijk voldoende overtuigend materiaal bieden voor mensen in de zaal om te denken van, wat is dat nou toch voor een ingewikkeld land? Daar gaan we. Voor kenners in de zaal, dit is een quote van Lenin. En het zal duidelijk worden waarom ik dit als kopje heb gebruikt voor dat eerste thema. In Saoedi-Arabië is, ik spreek vooral trouwens even voor de goede orde over het huidige Saoedi-Arabië. Ik ga niet terug in de geschiedenis, dat doen we misschien straks in het gesprek. In het huidige Saoedi-Arabië zijn er turbulente veranderingen gaande. Maar die beperken zich toch vooral tot het sociaal-culturele en het sociaal-economische veld. En met name dat sociaal-culturele krijgt heel veel aandacht, ook in de internationale pers. Maar daartegenover of daarnaast staat een
inperking, in tegenstelling tot de uitbreiding van de sociaal-culturele vrijheden, staat een inperking van politieke vrijheden. Niet dat die zo groot waren voordat de Salmans aan de macht waren, maar ze zijn duidelijk verder ingeperkt. En niet alleen dat. Die sociaal-culturele vrijheden, concerten, Formule E-wedstrijden, vrouwenworstelen, you name it, die hebben nog een andere kant die belicht moet worden. Voor menigeen gaan veel van deze ontwikkelingen te snel. Mensen kunnen het gewoon niet bijbenen, met name de oudere generatie niet. Dat is één punt. En het tweede punt is, en dat is belangrijker, het leidt tot een nieuwe scheiding tussen de, wat ik noem, de haves en de have-nots. Er zijn tamelijk veel Saoediërs, jonge Saoediërs ook, die gewoon simpelweg niet het geld hebben om naar die concerten te gaan, of die Formule E-wedstrijden of andere evenementen. En ik denk dat een Saoedische Sander Schimmelpennik of Sander Heijnen een prachtige reportage zou kunnen maken over deze scheefgroei. Die verschillen tussen rijk en arm in Saoedi-Arabië. Maar die ruimte is er uiteraard niet. Het tweede punt. Al voor de lancering van het ook door ze net genoemde Vision 2030, het grote plan van Mohammed bin Salman om de economie te diversifiëren. Al voor die lancering in 2016 bedacht Saoedi-Arabië, bedacht de overheid in Saoedi-Arabië, grote, ambitieuze plannen. Dat liep vaak in de miljoenen, maar nog vaker liep dat in de miljarden dollars. En onder Vision 2030 is het grootste plan aller tijden, zeker in de golfcontext, bedacht. En dat is de stad Neom, waar we nog over gaan spreken straks wellicht, die een budget heeft, een begroot budget heeft van 500 miljard dollar. Ook hier weer twee kanten. Aan de ene kant de lancering van grandioze, megalomane plannen. En die hebben vaak geleid onder waarnemers tot scepsis en cynisch commentaar. En vaak was dat terecht, dat cynische commentaar. Maar, en dat is de andere kant, dat cynisme is niet altijd op zijn plaats gebleken. De plannen zijn weliswaar vaak uberambitieus. Dat geldt bijvoorbeeld voor NEOM, schat ik in. Maar toch zie je, en dat is voor mij een ontdekking, dat met horten en stoten en vaak met bijstelling van de oorspronkelijke plannen toch redelijk veel van die megalomane projecten langzaamaan gerealiseerd worden. Daarbij teken ik trouwens aan als een soort voetnoot bij dit tweede punt dat sommige ambities, bijvoorbeeld toeristen binnenhalen, daar is de overheid werkelijk helemaal de draad kwijt. Er is het officiële voornemen van de Saoedische overheid om het aantal toeristen in 2030 op te hogen tot 100 miljoen per jaar. Daar heb je een rijke fantasie voor nodig. Derde punt. De Saoedische economie drijft op olie en dat zal voorlopig ook wel zo blijven. Maar er zijn ook, Jeanette refereerde er al aan, er zijn ook ambitieuze plannen op het gebied van renewables, alternatieve niet-fossiele energieprojecten. Met name zonne-energie. En zonne-energie wordt ook wel gele olie genoemd. En het moet gezegd worden, voor mij ook weer een ontdekking, dat op het gebied van waterstof, voorlopig in Saoedi-Arabië overigens een blauwe en geen groene waterstof, voor de kenners in de zaal, op het gebied van waterstof hoort Saoedi-Arabië bij de voorhoede, wereldwijd. En ook hier weer een andere kant. Dit beleid wringt. Naast veel gehamer en propaganda en getamboureer op fossielvrije projecten, moeten we constateren dat het toch wel eens zo zou kunnen zijn dat Saoedi-Arabië vooral
het pad opgaat van die alternatieve energiebronnen, om daarmee meer ruimte te maken voor nog meer olie-export. De minister van Energiezaken zei dat een paar maanden geleden zonder enige gêne. Ik citeer: wij zullen doorgaan tot de laatste druppel olie. Dat is nog heel lang, decennia in de Saoedische context. Vierde punt. Vision 2030 beoogt banen te scheppen. En daarvoor is een bloeiende private sector nodig. Een baan bij de overheid zit er immers niet meer in. Je overheid is al overvol en daar kun je nauwelijks nog emplooi vinden. Ook zouden Saoediërs de banen moeten overnemen van die grote aantallen, meer dan 10 miljoen buitenlanders die nu nog werken in het land. Maar ook hier wringt de schoen weer. De economie van Saoedi-Arabië is nog steeds overwegend staatgestuurd. En voor zover er sprake is van een private sector, is die nog veel te veel afhankelijk van die staat. En daar zit heel weinig ontwikkeling in, zeggen economen die verstand hebben van Saoedische economie. Met andere woorden, het aantal van minimaal 200.000 banen per jaar die gecreëerd zouden moeten worden, want zoveel mensen komen op de arbeidsmarkt elk jaar, 200.000, dat aantal wordt bij lange na niet gehaald. En dan dat punt van buitenlandse arbeid vervangen door Saoedische arbeid. Op sommige terreinen worden flinke sprongen gemaakt. Dat is duidelijk. En ook flinker dan ik zelf verwacht had een paar jaar geleden. Maar recente cijfers nuanceren al te groot enthousiasme op dit gebied. Eén cijfer: in het laatste kwartaal van 2021 creëerde die private sector 83.000 banen voor Saoediërs en 250.000 banen voor niet-Saoediërs. Dus van die verslaving aan buitenlandse arbeid kom je niet zomaar af. Tot slot, het vijfde punt. Het is al gezegd, Mohammed bin Salman wil terug naar, en dan gebruiken we echt dit teken, wil terug naar de gematigde islam. Wat het ook mogen betekenen. En ik hoop dat we daar nog op zullen terugkomen straks achter de tafel. Op zich is dat goed nieuws. Op zich is het goed nieuws dat een vorm van ultra-puriteinse, onverdraagzame islam minder ruimte krijgt. Dat is positief. Maar als dat vervolgens leidt tot de rücksichtsloze uitschakeling van welke vorm van kritiek dan ook, juist ook kritiek vanuit liberaal-islamitische hoek, dan zijn we getuige van het ontstaan van een eenpersoonsdictatuur. Dat wil zeggen, MBS, Mohammed bin Salman, omringd door voornamelijk ja-knikkers. En dit gaat gepaard met vormen van wat ik noem hypernationalisme rond de tak van de Salmans binnen de familie Saoed. En deze vorm van nationalisme is dan weliswaar seculier, maar ja, wat heb je daaraan als het deze uiting krijgt? Dank u wel. Ga zitten. Ja, ik dacht, misschien kunnen we deze slide gewoon even houden. Want ik denk dat Jeannette misschien ook wel trappelt om reacties te geven op sommige van deze punten. Dan kunnen we gewoon een paar af. Maar ik wil toch eerst toch nog even naar jouw verhaal. Omdat je hebt heel erg verteld wat jij allemaal doet als ambassadeur. Dat ontzettend veel is. Maar toch ben ik dan altijd benieuwd, echt heel praktisch, van hoe ziet jouw dag eruit? Zo'n dag als ambassadeur. En hoe
beweeg je dus diplomatiek in zo'n wereld die wij in ieder geval hier in het Westen zien als behoorlijk autocratisch en ook nog eens als vrouw? Oké, even kijken of die het doet. Ja. Oké. Nou, ik begin altijd met een wandeling met mijn hond. Op een compound? Woon je op een compound of niet? Ja. Ja. Dat zijn ook van die dingen die veranderd, die aan verandering onderhevig zijn. Alle ambassadeurs, maar ook meeste diplomaten wonen in een diplomatieke wijk in de stad Riyadh. En dat is inderdaad een compound met een grote muur eromheen. En binnen die compound met een muur eromheen heb je ook nog een keer subcompounds met een muur eromheen. En zo ziet ook onze compound eruit met de kanselarij en mijn residentie, zoals dat heet, een huis van een ambassadeur. Maar en dat is een diplomatieke wijk die ook helemaal ingericht is geweest de laatste jaren op diplomatieke missies en het werk wat ze uitvoeren. Hè. Maar je hebt daar dus heel veel wandelpaden. Dus mijn dag begint inderdaad gewoon echt, en zeker als ik zometeen terugkeer, dan zal het rond de 45, 50 graden zijn. Dan gaat de wekker om 5 uur en dan probeer ik met de hond te lopen. Ja, mijn dag ziet er eigenlijk nooit een beetje hetzelfde uit, weet je. Het is een... Wat heb je aan eigenlijk als je daar werkt? Oh, nee, wat heb jij aan? Nou, oké. Ik heb dit aan. Je hebt dit aan? Ja. Je hoeft, ik hoef geen abaya aan. En ik ben ook helemaal niet genegen. Ja, je ziet ook eigenlijk in diplomatieke wijk dat ook alles kan, maar ook alles daarbuiten kan. Dus toen ik met mijn jongens aan het reizen was in Saudi helemaal naar het zuiden toe, dan had ik gewoon een t-shirt met korte mouwen aan. En niemand, er is geen religieuze politie die meer, hè, die was er voorheen, die mij daarop aanspreekt. En dus zijn vergaderingen bij andere ambassadeurs, zijn vergaderingen op ministeries. Paul noemde inderdaad een aantal quota's, indicatoren, cijfers. Maar als ik dus tegenwoordig op een ministerie kom of ik ga bij een andere organisatie langs, dan kom ik meer vrouwen tegen dan mannen tegen. Hè. Dus het is een cijfer die ze hadden in hun hervormingsagenda Vision 2030... om in 2030 25% vrouwen aan het werk te hebben gekregen. Dat is nu al staat al op 32%. Dus ik heb dus veel gesprekken met ministers. Met universiteiten. Ik heb delegaties over. We hebben natuurlijk, toen ik aantrad, was het COVID. Mm-hmm. Yeah. Ik zit nu deze week in de ambassadeursconferentie. Dat is toch heel bijzonder om voor het eerst weer je collega's tegen te komen. Maar die hebben allemaal een beetje... Ja, die zijn sowieso euforisch dat het weer kan om elkaar te zien, maar ook om weer delegaties te ontvangen. En ik merk wel sinds vorig jaar zomer dat het druk is met delegaties. En ja, wij proberen altijd een beetje een soort mix te doen. Hè. We hadden de eerste tuinbouwdelegatie. Dat was ook een hele bijzondere. Die kwam in september. Toen kwam Bahia, mensenrechtenambassadeur, in oktober. We hadden politieke consultatie. En daar ben je wel druk mee. Want een voorbereiden van zo'n missie, daar gaat best wel vrij veel tijd in zitten. Hè. Ja. Dus normaliter schrijf je dan een... Iemand komt langs en je schrijft een verzoek aan het ministerie. Maar ja, Saudi's, dat is echt een appcultuur. Dus mijn dag is niet tussen 9 en 5. Ik ben heel vaak 's avonds, als de ambassade gesloten is en je hebt geen dinertje meer, of dan ben ik gewoon verder aan het appen van kan die ambassade, kan die afspraak wel doorgaan. Soms heel vermoeiend. Is dat een beetje een antwoord op je vraag? Ja, ik denk het wel. Ik heb al een paar, ik weet nu al veel meer. Over ik heb ook gewoon mijn haar soms los. En, het is wel grappig, want als ik soms... ik vlieg ook wel eens met KLM, maar niet zo vaak meer, omdat er geen rechtstreekse vlucht meer is. Toch een onderwerp die wij nog met KLM even verder moeten bespreken. Maar, dan stap ik altijd uit. En dat is een vlucht die gaat van Amsterdam naar Muscat. En die stopt dan in Dammam of die stopt in Riyadh. Maar dat gaat dan door naar Dubai. En dan die ambassadeur of die stewardess altijd heel erg verrast dat ik uitstap in Riyadh. Wat gaat u dan doen? En ik zeg niet altijd dat ik ambassadeur ben. Als ik dat dan wel doe, dan springen ze wel een beetje 10 centimeter in de lucht. Maar het is een... ik ben de tweede vrouwelijke ambassadeur ook. En ik moet zeggen dat dat een hele goede set geweest is om daar een vrouwelijke ambassadeur naartoe te sturen. Krijg je, denk je, meer gedaan omdat je vrouw bent? Of is er een andere dynamiek? Of waarom is het goed dat ze nou, ik denk hebben dat gestuurd? Omdat het gewoon kan. Het is representatief. Ik krijg soms nog steeds handelsdelegaties langs met alleen maar mannen. Mm-hmm. En dat vind ik niet meer oké. Okay. We hebben het nu ook net een feministisch buitenlands beleid gelanceerd. En voor ons is het belangrijk dat we ook dat laten zien in dit soort delegaties. En
Ja, en vaak komen ze daar gewoon wel een diverse set aan individuen tegen. Tegenover hun als je bij een Saudisch ministerie gaat praten of bij een investment agency en dergelijke. En ja, ik denk dat het zeker is heel erg bonton om daar als vrouwelijke ambassadeur te zitten. Een laatste vraag voordat we met Paul in gesprek gaan is, ben je wel eens bang? Ik hou niet van vliegen. Ik zat meer te denken van... misschien moet ik het anders instellen. Van, moet je erg op je woorden letten als je over Saoedi-Arabië spreekt als ambassadeur? Hier in de Bali bijvoorbeeld? Ja. Nou, ik denk juist als ambassadeur dat je altijd heel erg, als diplomaat, je bent altijd heel erg bewust van dat er op je gelet wordt. En je zal een ambassadeur, zeker in publieke functies, doe ik ook niet, heb ik ook nooit gedaan in Zuid-Soedan of in Irak, of in, doe ik ook zeker niet in Saudi, zal ik niet de volledige kaf van mijn tong laten zien. Nee. Ben ik bang? Nee, ik ben niet bang. En daar ook niet? Nee, ben ik ook nooit geweest in andere functies. Nee. Nee. Nou, laten we dan gaan naar wat punten die Paul aanstipte. Ik kan mijn lijst afgaan, maar ik dacht misschien zijn er dingen waarvan je, waarvan dacht jij van hier wil ik heel graag op reageren. Hebben Paul laat de hele tijd die twee kanten zien van alles. Zie jij dat ook zo? Ja, Paul en ik hebben vaak een discussie, is het glas half leeg of is het half vol? En dan heb ik altijd zoiets van, nou, ik vind het nog wel half vol. Dan zegt Paul, is het nog wel, het glas is half leeg. Dan zeg ik altijd weer van, Paul is al 3 jaar niet geweest. Ik zit er, nou ja, met wat leuke discussies. Ik zou nooit het woord Salmistan hebben gezegd. Ik vind banen vind ik een hele, hele belangrijke. Ik denk dat Saoedi-Arabië, daar wilde ik even op reageren, is een land in, toch in vergelijking met andere landen in de golfregio, dat echt een Saoedi-Sation-programma is gelanceerd. Dus het is enorm bijzonder om te zien als je in een hotel binnenstapt, dat er een Saoedische dame achter de balie zit in plaats van een andere nationaliteit, een Egyptische of een Jordaanse. Dus dat... Maar kunnen jullie mij uitleggen waarom, want dat wist ik helemaal niet. Aan de ene kant is de werkloosheid dus heel erg hoog. En aan de andere kant zijn ze verslaafd aan buitenlandse werknemers. Hoe komt dat? Maar dat is niet meer het geval in Saudi. Kijk, ze zijn, ik ga heel vaak langs die grote nieuwe... Ja, plekken waar die infrastructurele grote, hè, Neom bijvoorbeeld, maar je hebt ook een de Red Sea Islands of El Ula. En ik krijg altijd KPI's, hoe heet dat? Gewoon eigenlijk indicatoren te horen van hoeveel banen dat gaat creëren. En dan worden getallen genoemd als 80.000, 160.000. Maar dat is allemaal in de toekomst. Maar hoe ja, maar ze zijn, nee, maar ze zijn ook wel echt daadwerkelijk mee bezig. Dus ze zijn ook een beetje bezig met het opzetten van employment agencies. Mm-hmm. Dus dat er echt actief geworven wordt. Wij als Nederland kijken ook of wij iets kunnen doen met het opzetten van vakopleidingen. Want we merken toch ook nog heel veel in contacten dat iemand gauw genegen is om misschien een manager te worden en wat minder, zeg maar, geïnteresseerd is in een echte normale banen. Het klinkt een beetje gek, maar... Maar dan toch maar heel veel onderbreken. Waarom was er nooit interesse? We moeten toch even, denk ik, dan een stukje terug in de geschiedenis. Waarom was er nooit interesse in normale banen en in vakopleidingen? Omdat het heel veel werk in die private sector is niet aantrekkelijk voor Saoediërs. Dus heel vaak heeft gegolden dat Saoediërs niet de handen uit de mouwen wouden steken. Mm-hmm. En dat het veel meer garantie bood en ook een hoger salaris bood en minder werkuren bood om bij de overheid te werken. Dus iedereen in het verleden wou bij de overheid werken. Maar ook nu nog worden er polls gehouden in Saoedi-Arabië. En daar blijkt nog steeds dat jonge Saoediërs die met een diploma komen van een opleiding, universiteit of een andere opleiding, dat ze nog steeds een voorkeur hebben, merendeels. Er zijn ook anderen die anders denken, maar het overgrote deel wil nog steeds liever bij de overheid werken. Maar er zijn wel degelijk verschuivingen. Natuurlijk zijn er sectoren, met name in de retail, waar nu alleen maar Saoediërs werken. En vooral ook vrouwen werken. Mm-hmm. Wat 10 jaar geleden ondenkbaar was. Dat is nu gerealiseerd. Maar ik gaf dat cijfer daarnet aan het eind van mijn vierde puntje, gaf ik niet voor niks.
Dat komt uit onderzoek van Bloomberg. Bloomberg is een serieus zakenwebsite. En die zijn doorgaans heel betrouwbaar. En dat cijfer wordt bevestigd door Saoedische bronnen. Dat ondanks het feit dat er Saoedisatie plaatsvindt, en die vindt er plaats, meer dan in het verleden, want Saoedisatie bestaat al decennia, maar nu wordt het serieuzer genomen, is er nog steeds de behoefte om buitenlandse arbeiders in grotere aantallen in sommige sectoren aan te trekken. Maar waarom is dat een probleem? Nou, omdat het staat haaks op het voornemen. Het staat haaks op het voornemen. Nee, omdat in heel veel landen is werkloosheid een groot probleem, omdat het gepaard gaat met grote armoede en onvrede. Maar ik krijg uit jullie verhaal het begrip Er zijn ook sectoren nu op dit moment waarbij ik dan hoor van... Ik heb ook een collega, weet je, haar man die werkte ergens bij een IT-bedrijf, was een Egyptenaar. En die kreeg op een gegeven moment plotsklaps te horen van nu al die contracten worden ontbonden, dan moeten Saudi's. Dus het is een. Ja, het is een. Je moet je ook voorstellen dat de echte veranderingen pas een beetje zijn geïnitieerd. De plannen daartoe 2017, 2018. We zitten pas in 2022. Hè? En de kring rondom, zeg maar, de Kroonprins Royal Court, mensen die beslissen, zijn grotendeels toch ook technocraten. Ja. En in het begin hebben ze heel veel ook hulp ingewonnen van adviesbureaus. Maar ik zie ook veel meer Saudi's nu tussen. En ja, weet je, verandering, dat soort grote veranderingen, die gaan gepaard, denk ik, met één stap vooruit, misschien twee stappen achteruit. Maar wat ik gewoon zie en wat ik hoor. Dat denk ik ook een beetje dat een belangrijke agenda is voor de kroonprins. Is dat die banen gecreëerd moeten worden voor Saoedische nationals. Maar waarom ik het vraag is eigenlijk... Ja. Want op zich, wat boeit het ons, hè? Hoeveel Saoedi's er werken? Ik vind het wel heel erg... Waarom moet het ons boeien? Lijkt dan nog even tussendoor. Waarom moet het ons boeien? Nou, daar wil ik ook wel iets over zeggen. Nou, ja. Zeg maar van het Nederlands belang, bedoel je? Ja, wat is het? Ik zat even te denken, waarom heb ik nu eigenlijk een gesprek over de Saoedische banenmarkt? Maar dat komt omdat ik een beetje toewerk naar het thema van in heel veel landen was er grote werkeloosheid, wat ook leidde tot revoluties. Op dat punt zat ik. Maar opeens dacht ik van, waarom boeit het ons nou eigenlijk of Saoedi's heel veel buitenlandse krachten, hè? Behalve dat ze er vaak soms heel slecht met die buitenlandse krachten wordt omgegaan. Maar ik wil eerst van jou horen waarom het ons zou moeten boeien. Nou, ik vind het heel erg bijzonder te zien om met vrouwen te spreken die voor het eerst zeg maar de mogelijkheid krijgen om een baan te nemen. En de enthousiasme waarmee zij, en er zijn heel veel jonge mensen, 70% zit onder de 30. En dat zijn heel veel jongeren die nu zeg maar de arbeidsmarkt op kunnen. En daarvan zijn heel veel vrouwen. Mm. En die vrouwen zijn enorm, enorm eager en beaver om... gewoon een andere rol te vervullen dan thuis te zitten. Of in het buitenland te studeren. En als je in het buitenland studeert, vroeger in het verleden, dan kwam je terug, je ging trouwen. Nu is het gewoon een arbeidsproductief samenleving. Dat is wat ze willen. Maar jij ziet er als Nederlandse ambassadeur een soort emancipatoire een noodzaak van, als onderdeel van jouw taak, dat dus nu bijvoorbeeld ook heel veel jonge vrouwen aan het werk komen. Zeker, okay. Ja. Ja, dat punt van die vrouwen, dat is waar. En die 35% hebben ze al gehaald. Dus dat is positief. Oké, okay. Dus daar is het glas half vol. Even nog even over die banen. Toen ik dit vanmiddag voorbereidde was, dacht ik... ga ik zeggen dat punt 4 is denk ik de Achilleshiel van het Saoedische beleid. Kijk, het voordeel van een academicus is dat hij niet met van dag tot dag dingen bezig is. Dus ik lees heel veel dikke studies van politiek economen die ook Saoedi-Arabië bezoeken en daar onderzoek doen. En die spreken echt hun bezorgdheid uit over het gebrek aan banen. 2/3 van de bevolking is jonger dan 30. Er komen elk jaar, de cijfers verschillen hier. Ik noemde net 200.000 mensen op de arbeidsmarkt per jaar. Mm-hmm. Andere bronnen, ook serieuze bronnen, hebben het over 300.000. Dat is heel veel. En als je ziet hoe gebrekkig die private sector dynamiek krijgt, om het zo maar te zeggen, te weinig banen schept, ligt hier een levensgroot probleem. En mensen zullen dus op een gegeven moment ontevreden worden. Mm-hmm. Want er wordt ze heel veel voorgehouden.
Maar hun perspectief om te trouwen, om een huis te kopen enzovoorts, dat is heel ver weg. En dan kunnen ze wel naar een concert van Mariah Carey of naar een vrouwenworstelwedstrijd, maar daar hebben ze geen geld voor. Dus dat gaat niet. Dus die ontevredenheid die zal toenemen. En in mijn donkere vermoedens leidt dat op een gegeven moment tot iets. En wat dat iets is, dat weten wij sociale wetenschappers niet. Ja. Maar dat daar een soort dynamiet ligt, dat is denk ik onmiskenbaar. En daarom is het ook relevant voor ons. Want als in Saoedi-Arabië het gaat schuiven, druk me nu even heel neutraal uit, wow, dan gaat de hele golfregio omver, om het zo maar te zeggen. En dat heeft natuurlijk ongelofelijke consequenties voor de wereldoliemarkt, voor de stabiliteit in de regio, enzovoort. Laten we dan gaan naar ook de relatie tussen Nederland, Saoedi-Arabië en de afhankelijkheid. Ik ben eerst wel benieuwd hoe jij die zou schetsen. Hoe zou jij de relatie tussen Nederland en Saoedi-Arabië schetsen? Misschien met een heel klein beetje historisch perspectief, maar je mag ook vooral focussen op nu. Ja. Nou, Jeanet noemde al in haar introductie het feit dat Nederland een consulaat had in Jeddah. Had alles te maken met het feit dat wij de grootste moslimnatie ter wereld waren, heel lang. Ja. Omdat wij Indonesië als kolonie hadden. Dus die betrekkingen waren heel lang heel intensief. De eerste bank in Saoedi-Arabië, de Saoedi-Hollandi Bank, is ook door Nederlanders gevestigd. Dus er waren al heel lang diplomatieke betrekkingen. Daarna, moet ik zeggen, is het vooral toch een relatie geworden van handel drijven. Wij importeren olie, met name olie, overigens veel minder dan voorheen. Met natuurlijk als een soort dieptepunt in Nederlandse ogen, en misschien ook wel in Saoedische ogen, de olieboycott van 1973. Toen Saoedi-Arabië met een aantal andere Arabische olielanden de olietoevoer naar Nederland en een aantal andere landen afsloot vanwege hun steun aan Israël. En daarna zijn die betrekkingen, voor zover ik het kan overzien, maar misschien dat mensen van buitenlandse zaken dat anders zien, zijn de betrekkingen tussen Nederland en Saoedi-Arabië eigenlijk op twee niveaus. Op het niveau van de overheid en het zakenleven proberen goede relaties te ontwikkelen. Misschien zelfs soms wel warme relaties. Bijvoorbeeld tussen de koningshuizen. Alhoewel dat niet heel warm is, is mijn indruk. Maar die relatie is er wel. Maar op het gebied van, op een niveau van de bevolking, wij Nederlanders, dat lijkt heel erg veel op de Verenigde Staten, moet ik zeggen, is er geen sprake van warmte. Hoe denken wij gemiddeld over Saoedi-Arabië? Nou, niet heel positief is mijn indruk. Dus dat is eigenlijk door de jaren heen zo gebleven. En misschien dat het na vanavond verandert. Dat moet zou zien. Een enorme prestatie. Ja, dus ik denk dat het vooral een relatie is van zaken doen. Ja. Ja, Jeanette, hoe zie jij dat? Ik ging vandaag even wat googlen. Ja. En toen kwam ik inderdaad op een website van het ministerie van Buitenlandse Zaken, van Doing Business in Saudi-Arabia. Met echt, nou, het was echt een prachtige online brochure met alle mogelijkheden op alle fronten. En toen dacht ik van, omdat we gaan straks ook over mensenrechten, maar toen dacht ik, is niet eigenlijk het ligt niet het grote zwaartepunt van de relatie op die economische kant? Nee, en volgens mij heb ik dat net in mijn eigen praatje ook heel erg sterk benadrukt. We zijn ooit begonnen als koopman, maar ook vanuit culturele aspecten, het faciliteren van die pelgrimage van Hajis, mensen uit Nederlandse Oost-Indië. Ik zie het heel erg als een historische relatie. Zo zien Saudi's ook, zo kijken ze ook naar Nederland. Nederland is het eerste land, zeg maar, met een consulaat in Jeddah. Het eerste land dat kwam met een bank. Het eerste land dat een commerciële vliegtuigmaatschappij naar Saudi bracht. Het land waarvan ze de eerste televisiestations hebben. Maar ja, ook een verwaarloosde relatie in sommige jaren. En ja, dit jaar markeren wij die 150 jaar, die diplomatieke footprint. En wij hebben daaromheen verschillende activiteiten
gepland. En ja, ik noemde al eventjes de prioriteiten in onze economische dossiers. Ik vind dat niet per definitie echte economische dossiers. Het gaat over onderwerpen als energietransitie. Maar hoeveel, ik ben gewoon even voor mij voor cijfers van hoeveel Nederlands bedrijfsleven zit er momenteel in Saoedi-Arabië? Waar moet ik dan aan denken? Nou, dat is best wel vrij groot en alomvangrijk. Alle grote Nederlandse bedrijven die je maar kan verzinnen, die zitten in Saudi. En ja, goed, ik noemde een aantal handelsdelegaties. Ik zie gewoon enorm veel interesse vanuit Nederland komen om te werken aan die diversificatie van de economie. Mm-hmm. We hebben nog niet zo lang geleden een e-health missie gehad. Dat zijn gewoon ziekenhuizen die dan langskomen of zorgaanbieders. Die kijken ook naar de mogelijkheden in Saudi-Arabië. Maar die dachten iets te gaan brengen. Mm-hmm. Maar die zijn teruggekeerd met ideeën om dingen te halen uit Saudi. En, bij de tomaten eigenlijk. Hè? Ja, maar wat ik even nog wil benadrukken. Het is mijn team. Ik heb niet voor niks zeg maar een economisch team, een politiek team en een consulair team of cultureel team. Wij voeren daarin geïntegreerd beleid uit. Het idee dat we daar een beetje alleen maar onze economische belangen verdedigen, klopt gewoon niet. Maar mag ik daar... Nee, maar ik ben nog niet klaar. En het is ook en weet je, het feit dat we een mensenrechtenambassadeur, we komen zometeen op het bezoek daar. Ja, dat zij daar een bezoek aan kon brengen. Er is geen ander land in de wereld die een mensenrechtenambassadeur naar Saoedi-Arabië bracht. En het gaat het niet alleen over women empowerment, dat soort dingen. Het gaat ook over politieke vrijheden. En het is een enorm belangrijk onderwerp in onze agenda. En het andere onderwerp dat heel erg belangrijk is, dat is zeg maar de rol van Saoedi-Arabië in de bredere regio. Dus heel veel van de gesprekken die ik voer gaat ook over de ontwikkelingen in de bredere regio. Dus het idee dat wij daar alleen maar een beetje zijn voor onze zakelijke belangen, klopt gewoon niet, Paul. Nee. Maar dat heb ik ook niet gezegd, volgens mij. Ja, ik heb al, ik kies mijn woorden wel zorgvuldig. Ik heb gezegd dat de ambassade, of dat de relaties tussen Nederland en Saoedi-Arabië vooral een zakelijke relatie zijn. Dat heb ik gezegd. En kijk, het voordeel van een wat langer meelopen, wat ik al doe, en regelmatig in de regio te komen, ook in Saoedi-Arabië, alhoewel de laatste 2,5 jaar niet meer, maar daarvoor ben ik er meerdere malen geweest. En ik bezoek altijd de ambassade, dat doe ik ook bij andere landen. In Iran doe ik dat ook. En ik mag natuurlijk hier geen ambassadeur citeren, maar volgens mij gaven zij dat ook allemaal toe. Dat het vooral een handelspost is. Vooral, dus niet uitsluitend, dus niet alleen maar een beetje de hele dag zitten handel drijven. Nee, maar vooral een handelspost. En dat geldt ook voor Iran. Overigens, er is weinig handel met Iran, maar ze zouden graag willen. Maar doordat... Laten we Iran heel even toch buiten het gesprek houden. Omdat we lopen al gillend uit, maar ik vind het gewoon super interessant. Ik voel gewoon, ik ben het er niet mee eens. Als ik gewoon zie, als ik mij verdeel zeg maar in de onderwerpen, dan... is het gewoon 30-30-30, weet je? Is het gewoon 30-30-30? En alle handelsbelangen, weet je, als je het hebt over energietransitie, het helpen vergroenen van de Saoedische economie, is dat een handels- of zakelijk karakter? Nee, ben ik niet met je eens. Ja, denk waarom niet? Waarom vind je dat? Nou, gelet op alle ontwikkelingen die bijvoorbeeld nu ook plaatsvinden, hè, na de invasie van Rusland op Oekraïne en alle onderwerpen en gesprekken die we erover hebben. Als voorbeeld. Nou, ik vroeg me af nog even over, het goed dat je daarover begint. Je zei, pas net, we zijn wel iets minder afhankelijk van de Saoedische olie altijd. Maar heb jij echt recentelijk iets zien veranderen, nu Nederland natuurlijk geen olie meer uit Rusland wil? Is de vraag weer toegenomen van Saoedische olie vanuit Nederland? Nee, op dit moment is dat nog niet in vraag. Zijn er plannen voor? Niet dat ik weet, nee. Oké. Nee. Maar Saoedi-Arabië is natuurlijk wel, dat is in gesprekken, bereid ons te helpen. Uiteraard. Ja. Ik denk dat we moeten afsluiten, Paul, want ik moet gewoon door. Ik vond het heel interessant. Ik denk dat we nog heel veel dingen hadden kunnen bespreken. Het was interessant om de oude leermeester en de leerling die nu daar de scepters waait, zo met elkaar in gesprek te horen gaan. En veel dank voor je bijdrage, okay. Paul Aerts. Graag gedaan.
Ja, want dan gaan we het nu hebben over mensenrechten. En daarvoor wil ik graag uitnodigen aan deze kant Bahia Tazibli. Zij is de mensenrechtenambassadeur namens het Koninkrijk der Nederlanden. En eerder was ze onder meer de Nederlandse ambassadeur bij de staat Qatar. En de speciale gezant van de minister van Buitenlandse Zaken voor VN-zaken. En particulier secretaris van Hare Majesteit de Koningin. Welkom. Ja. En Floor Beuming, medewerker Saoedi-Arabië bij Amnesty Nederland. En na haar master Arabische taal en cultuur werkte ze ook 4 jaar bij het National Democratic Institute in Jemen. Ik refereerde er al aan. En Zuid-Soedan. Dus jullie hebben veel op dezelfde plekken gezeten. En ook nog 2,5 jaar bij de UNDP in Sri Lanka. Welkom, Floor. Ja, ik wou eigenlijk beginnen bij jou, Bahia. Want de ambassadeur van de mensenrechten, wat is dat? Ja, mensenrechtenambassadeur in het kort is... ik ga erop uit, op pad, op reis voor Nederland. En ik zet me in voor allerlei mensenrechten situaties. Sorry dat ik een beetje schor ben, maar ik zal mijn best doen. Ik spreek daarbij met vertegenwoordigers van landen, van maatschappelijke organisaties, met mensenrechtenverdedigers, journalisten, jongeren, mensenrechtenslachtoffers, experts, over het belang van mensenrechten voor iedereen. Dus dat is in een nutshell. En hoe verhoud jij je dan tot de andere ambassadeurs? Wat is jouw relatie, zeg maar, tot de ambassadeurs die in de landen zelf zitten? Ja, dus onze bilaterale ambassadeurs. Ja, ik ben een soort vliegende keepers. Ik ga op pad, ik ga op reis. Mijn functie is grotendeels extern gericht. Ik heb 2 taken, op bezoek naar landen en ook naar internationale organisaties en conferenties. En het andere is de dialoog aangaan met al die stakeholders die ik net noemde. Zowel in Nederland als tijdens mijn reizen, dus tijdens landen bezoeken. Dus als ik naar een land ga, zoals ik naar Saoedi-Arabië ben gegaan, dan wordt het programma in overleg met mij voorbereid door de regiodirectie, in dit geval directie Midden-Oost-Noord-Afrika, en de mensenrechtendirectie en natuurlijk met de ambassade. En ik heb een ontzettend bijzonder programma gehad, reis en programma gehad in Saoedi-Arabië. Dat is echt te danken allereerst aan onze ambassade, maar ook onze regiodirectie en mensenrechtendirectie. Maar ik dacht, laten we even over die reis gaan, dan kom ik later bij wat Amnesty. Ik zag zo voor me van, je gaat als mensenrechtenambassadeur naar Saoedi-Arabië. Waar begin je? Zeg maar, je hebt een wit bord. Van waar begin je met wat je wil gaan adresseren? Hoe werkt dat? Ja, dus allereerst wordt al het programma voor mij voorbereid. En ik geef altijd heel erg aan, ik wil eerst heel graag met mensen uit de samenleving spreken. Dus met mensenrechtenverdedigers, met journalisten, met experts, met influencers, met internationale organisaties zoals de VN of de EU of andere ambassadeurs. Dus mensen uit het land. En pas op het eind wil ik altijd graag naar de autoriteiten. Want ook al krijg je het beste dossier mee, als je spreekt met mensen en hun in het oog kijkt, voelt wat ze hebben meegemaakt en wat ze mee willen geven, dat is gewoon echt heel bijzonder. En dat maakt je veel rijker en veel... Maar even in het geval van Saoedi-Arabië, als je zegt ik wil met mensenrechtenactivisten en journalisten spreken, dan neem ik aan dat je dat buiten Saoedi-Arabië deed. Ja, elk landenbezoek, dat probeer ik te doen. In Saoedi-Arabië is niet alles mogelijk geweest, maar veel ook wel. En wat ik ook doe, en dat moet ik natuurlijk nog even toevoegen, vooraf heb ik altijd ook contact met internationale en nationale organisaties, ook met mijn collega mensenrechtenambassadeurs uit andere landen in Europa. En ook met de EU, de EU speciale vertegenwoordiger voor mensenrechten. En ook met mensenrechtenactivisten. Dus voordat ik zelfs vertrek, heb ik ook al gesprekken met al deze mensen. Dus al deze organisaties. En kan je ons dan dus toch vertellen, ik zei hè, dat witte bord, maar jij zei ik ga dus met heel veel mensen spreken. Als het in het land zelf kan dan wel, maar in dit geval er ook eromheen. Maar kan je ons zeggen, wat waren zeg maar 3 hele concrete bullet points voor jouw missie naar Saoedi-Arabië? Ja, dus wat ik probeerde te bereiken allereerst, wat onze ambassadeur Jeannette ook aangaf. Wij zijn het eerste land die een bilaterale mensenrechtendialoog is aangegaan. En ik heb echt geprobeerd om een nieuwe impuls te geven. Want wij willen heel graag dat ook in Saoedi-Arabië de mensenrechten situatie verbetert voor iedereen in het land. Dus ik heb zowel de goede
ontwikkeling of wat positieve ontwikkelingen aan de orde gebracht. Zoals bijvoorbeeld de situatie van vrouwen. Ze mogen nu werken, mogen in principe auto rijden, op reis, zich ontplooien naar festivals, restaurants, et cetera. Dat is in vergelijking echt met een paar jaar geleden echt een groot verschil. Twee is, ze zijn nu bezig met een mensenrechtenstrategie, waarbij ze aandacht gaan besteden aan vrouwenrechten, arbeidsrechten, kinderrechten en hun rechtssysteem. Dat is toch ook wel een stap. Een ander punt is dat ze ook echt werken aan het verbeteren van de arbeidssituatie. De geleidelijk eerste stappen zijn zeg maar gezet. De eerste stappen wil ik benadrukken. Mm-hmm. Om het kafala-systeem af te schaffen. En het laatste is, ze doen ook... Wie het niet weet, wat is het kafala-systeem? Ja, excuses. Het kafala-systeem is dat als buitenlandse arbeidskrachten naar Saudi-Arabië komen, dan worden ze onder een sponsorsysteem geplaatst. En dat heet kafala. En dat is natuurlijk niet wat wij willen. Dus wij stimuleren heel erg ook landen in de Golf om het kafala-systeem, het sponsorsysteem, af te schaffen. Zodat elk werknemer de kans heeft om zelf te kiezen voor welke werkgevers ze willen werken. En ook van werkgever kunnen veranderen. En zelf kunnen beslissen of ze weer terug willen naar hun land. En onder zo'n sponsorsysteem dan heb je heel veel restricties. Ja. Helder. Ja, dus je hebt op wat er goed ging. En tegelijkertijd heb ik natuurlijk ook onze grote zorgpunten opgebracht. Ook punten die ik onder andere van Amnesty heb gekregen. Maar wij maken ons enorme zorgen over het toenemende aantal doodstrafgevallen, executies. Dat is echt schrikbarend en onacceptabel. Twee, we hebben ook uitgesproken over de vele restricties ten aanzien van vrijheid van meningsuiting, de veiligheid van journalisten, vrijheid van samenkomst, vrijheid van godsdienst en levensovertuiging. Vooral de burger- en politieke rechten, die zijn onder hele grote restricties. En daar moet echt verandering in komen. Dat hebben we echt geprobeerd te stimuleren. Dat belangrijk is ook op dat vlak stappen te gaan maken om ook internationaal vertrouwen op te bouwen. Ze willen een modern land worden, maar daar moeten ze zeker het een en ander veranderen. Dus bij het doodstraf hebben we bijvoorbeeld heel erg gestimuleerd. Oké, waarom doen jullie als eerste stap een moratorium? Ja, dat was te groot. Ik zei, nou, doe dan een moratorium voor jongeren die zeg maar een doodstraf boven het hoofd hebben hangen. Dus we hebben echt geprobeerd creatief te stimuleren dat ze toch eerste stappen gaan zetten. Ik heb gestimuleerd dat ze de belangrijke mensenrechtenverdragen, zoals internationaal verdrag in zaken burger- en politieke rechten, eindelijk eens ratificeren. Dat ze thematische speciale rapporteurs van de VN naar hun land laten komen om met goede aanbevelingen te komen. Dus ja, ik heb echt op een creatieve manier geprobeerd om hun te stimuleren om toch stappen te zetten. Ik wil straks zeker bij je terugkomen, ook weer in het gesprek van, hoe doe je dat dan en wat zijn de wortels en de stokken? Daar gaan we het zeker over hebben, maar ik ben eerst wel heel erg benieuwd, Floor, wat doet Amnesty eigenlijk? Doen jullie iets in Saudi-Arabië? Wat doen jullie met Saudi-Arabië? Kan je dat vertellen? Ja, wij doen onderzoek naar mensenrechten schendingen in Saudi-Arabië. En we hebben ons de afgelopen 10 jaar eigenlijk vooral gericht op het onderwerp vrijheid van meningsuiting, vrijheid van vereniging en vergadering. Hè? Dus vrijheid van demonstratie en jezelf organiseren. En ook heel erg gekeken naar de toenemende repressie van mensenrechtenverdedigers. En de reden dat we ons daar vooral op hebben gefocust is ook omdat die groep mensen zo enorm belangrijk is voor het aankaarten van al die andere mensenrechten schendingen die er zijn. Want dat is inderdaad nogal een lange waslijst waar je over kan beginnen. Maar dit zijn ook de mensen die streden tegen de doodstraf bijvoorbeeld en voor vrouwenrechten, et cetera. En de afgelopen 10 jaar hebben we gewoon gezien dat die groep systematisch is uitgeschakeld. En eigenlijk is die hele mensenrechtenbeweging nu van de kaart geveegd. En hoe worden die mensen systematisch uitgeschakeld? Door vervolgd te worden. Ze worden vaak aangeklaagd onder ofwel de antiterrorisme-wetgeving of de cybercrime-wet is. Dus ze hebben iets getweet, is het meestal, iets kritisch. Het kan echt zo simpel zijn als een kritische tweet. Er zit op dit moment iemand vast die is veroordeeld tot 20 jaar cel voor een Twitter-account dat hij runde met satirische, waar hij satirische tweets deelde.
Maar ook geïntimideerd. En het toppunt was natuurlijk de moord op Khashoggi in het buitenland, waardoor niet alleen de mensen in Saudi-Arabië zelf, mensenrechtenactivisten, maar ook degenen die in het buitenland zitten, zich nu enorm zorgen maken over hun eigen veiligheid en dat van hun gezin. En ja, op die manier hebben de autoriteiten het voor elkaar gekregen om in ieder geval die beweging in Saudi-Arabië zelf stil te krijgen. Er zit nu een groep in het buitenland en verspreid in Europa en Amerika voornamelijk. En we hebben dus ook de afgelopen jaren heel erg gekeken naar hoe we die groep kunnen helpen om hun werk beter te doen vanuit het buitenland, om dat netwerk te versterken, om hun boodschap beter over te dragen naar het Saoedische publiek toe, maar ook, ook hier naar overheden hier te helpen met hun lobby. Dus dat doen we. En we hebben de afgelopen jaren zijn we ook een verschuiving aan het maken in ons onderzoek, waarbij we nu meer kijken naar de rol van het Nederlands bedrijfsleven. Ja, daar wil ik zeker zo naartoe. Nog even voor Jeannette, was ik heel erg benieuwd. Je hoort het nu zo. En je hebt ook al in je verhaal verteld dat mensenrechten een belangrijk punt is, speerpunt is. Ik las ergens dat de Nederlandse ambassade toch dan vooral de strategie van de stille democratie, de stille diplomatie kiest. A, is dat zo? En B, kan je ons uitleggen wat is stille diplomatie? Ja, dit verhaal hoor ik natuurlijk heel vaak. Ik ben heel bekend met beide, horen jullie me goed? Ja, beide kanten uiteraard. Stille diplomatie is dat je probeert achter de schermen beweging te krijgen. Kijk, ik heb best wel vrij veel contact ook met de president van de Mensenrechtencommissie. Ik voer gesprekken over ook individuele gevallen, een paar waar Floor ook aan refereerde. En in de Saoedische samenleving, wat toch nog een conservatieve samenleving is, waarbij het niet gebruikelijk is om je kritiek, zeg maar, of een andere mening publiekelijk te delen, hè, zeg maar even zo. Doe ik dat gewoon binnenskamers. En er is soms een indruk dat dat niet werkt. Maar mijn indruk is juist een hele andere. Weet je, wat niet werkt bij Saudi is je vingertje opsteken en zeggen van dat er van alles mis is. Saudi's waarderen het enorm dat je met hem achter die gesloten deuren wel de dialoog uitgaat. En we hebben ook heel erg gemerkt bij het bezoek van Bahia, en ik merk het eigenlijk in al mijn gesprekken, dat ze openstaan om zeg maar de uitdaging die jij ziet, of zeg maar ook de zorgen die wij hebben, en onze ergernis en onze irritatie over dingen die wij echt niet goed vinden, waar we ook boos over zijn, om die wel te bespreken. Wij kunnen over alle onderwerpen kunnen we spreken. Dus over die 81 terechtstellingen heb ik ook een aantal gesprekken gevoerd. En het is, maar ik ga daar niet, zoals een andere organisatie. Iedereen heeft zijn eigen rol, iedereen heeft zijn eigen taak en iedereen doet het op een eigen manier. Maar ik ben diplomaat. Maar hoe doe, want ik kijk, mijn carrière als diplomaat is er nooit van de grond gekomen. Maar dan, je zit daar achter die gesloten deuren. Je hebt een soort, is het een aimabel gesprek? En ik ben gewoon, hoe kan ik wel toevoegen? Ja, hoe zeg je zoiets? En ik heb wel aan het einde van mijn bezoek heb ik een Twitter-verklaring of een verklaring op Twitter gezet, waarin ik een soort samenvatting heb gegeven van mijn bezoek. Dus de punten die ik opgebracht heb, onze zorgpunten. Ik heb al een paar genoemd, maar ook individuele gevallen van mensenrechtenverdedigers, waar Floor ook aan refereerde, heb ik opgebracht. En enkele positieve ontwikkelingen die wij zagen, heb ik opgebracht. Dus ik heb gewoon een soort samenvatting op Twitter gedaan. En met mijn Europese collega's, mijn Europese mensenrechtenambassadeurs, hebben wij eerder ook een verklaring uitgebracht waarbij we ons zorgen maakten over de toepassing van de doodstraf in Saoedi-Arabië. En eerder hadden we een heel verklaring gewijd in de tijd dat toen meerdere vrouwenrechtenactivisten gevangen zaten, onze grote zorgen uitgesproken over de gevangenneming van die vrouwen en ook de condities van hun in de gevangenis. En aangedrongen, heel sterk aangedrongen op hun vrijlating. Dus Dus je maakt eerst wat je eigenlijk stilte hebt besproken, dat maak je dan toch soort van publiekelijk? Ja, heb ik publiekelijk in mijn functie, vond ik dat belangrijk. En Floor, vindt Amnesty dat de ambassadeur en de ambassadeur van de mensenrechten, dat die genoeg doen namens Nederland op dit vlak?
Nee, niet. Ik denk, kijk, allereerst denk ik dat geen enkele overheid vindt het leuk dat er publieke kritiek is. Dus echt niet alleen Saudi-Arabië die dat heel moeilijk vindt. Maar ik vind het wat anders dat je daar dan in meegaat. Dat je dan zegt, oké, we beledigen jullie publiekelijk, dat gaan we niet doen, dus laten we het achter de schermen doen. Ik denk waar het om gaat, is je moet kijken naar of je impact hebt. Je moet gewoon de diplomatieke instrumenten die je hebt en die je inzet gewoon heel eerlijk evalueren. Bereik je er iets mee, ja of nee? En ik denk, in het geval van Saudi-Arabië, de afgelopen 10 jaar heb ik heel nauwgezet de Nederlandse inzet gevolgd op mensenrechten in Saudi-Arabië, met name waar het gaat om mensenrechtenverdedigers. En we zien daar dat het alleen maar erger wordt, alleen maar repressiever. En dat dus je kan concluderen dat die stille diplomatie. En het is heus niet zo dat er alleen stille diplomatie plaatsvindt. Het is absoluut ook zo wat Bahia zegt, dat er ook af en toe een verklaring is. Maar ik denk dat de mate van repressie zo ernstig is dat het echt vraagt om duidelijkere veroordelingen dan we nu zien. Als je kijkt bijvoorbeeld, een voorbeeld te noemen van een individuele zaak waar heel veel publieke aandacht voor is geweest, is de zaak van Lujain Al-Hathloul. Dat was een Saoedische vrouwenrechtenactiviste. Die heeft 3 jaar vastgezeten voor haar mensenrechtenwerk. Daar is wel heel veel publieke aandacht voor geweest. Heel veel kritiek op de Saoedische overheid opgekomen. Zij is uiteindelijk vrijgelaten. Er zitten Saoedische activisten vast sinds 2011. Die zitten nog steeds vast, waar heel weinig aandacht voor is. Dus je ziet wel dat in die gevallen waar het en achter de schermen, maar ook die publieke druk, en dan niet alleen van Amnesty, maar ook van overheden, ja, dat ze daarvan denken, ja, hier moeten we vanaf. Dit wordt vervelend. Dus, het is wel verrassend om te horen, om heel eerlijk te zijn. Want de EU heeft echt een dialoog gehad vlak voordat ik kwam. Hij heeft echt alle punten opgebracht. Ik ben het dialoog aangegaan en ik heb me ook publiekelijk uitgesproken. En ik heb zelfs jullie hele lange lijst met verzoeknummers, ja, allemaal opgebracht. Dus ik vind dat we echt wel ons heel erg uitspreken als enige land die een bilaterale mensenrechtendialoog heeft. Daarnaast heb ik de voorzitter van de Mensenrechtencollege, Mensenrechtencommissie van Saoedi-Arabië uitgenodigd om dit jaar de tweede sessie van de mensenrechtendialoog te hebben in Nederland. Dus dit jaar hopen wij dat hij naar Nederland komt. En hij heeft al aangegeven dat hij naar de Tweede Kamer wil. Hij wil met Amnesty spreken en met andere organisaties. En ook andere voorstellen staat hij voor open. Dus ik hoop dat Amnesty ook nu zelf. Zouden wil Amnesty met zeker. Van, ja, absoluut. Wij hebben het ons echt al enorm uitgesproken. En ik vraag me soms af van wat mis je? Want ja, het feit dat hij nu naar Nederland komt, ik vind dat wel heel erg bijzonder dat hij aangeeft. Ik wil met de Tweede Kamer spreken. Ik ben graag met Amnesty. Ik heb wel zelfs met journalisten spreken. En in het land zelf, het programma dat de ambassade heeft gemaakt, die was zo gevarieerd. Ik heb met zoveel stakeholders gesproken. Een vrouw in de Shura Council, het parlement, die zegt, ik ben zo opgewonden, want we hebben nu zo'n spannend debat in ons parlement over de spanningsveld tussen vrijheid van meningsuiting. En ik wil dit, want ze is een jonge vrouw. Ik wil gewoon meer vrijheid van meningsuiting in dit land. En het spanningsveld met hate speech en openbare orde. Kunnen jullie me helpen dat ik, zeg maar, overtuigende argumenten naar voren kan brengen? Dat vind ik winst. Dan een project die onze ambassade steunt. Ik wil nog één ander voorbeeld geven. Dat heet Saudi Women's Stories. En toen ik daar was, nam Jeannette mij mee naar een publiek gemengd debat, waarbij zonder abaya's een vrouw, een journalist, een professor en een talkshowpresentator spreken over het belang van vrijheid van meningsuiting en journalistiek. Ja, ik vind dat er wel dingen gebeuren en dat we echt praten. Het is duidelijk dat er een verschil is in enthousiasme over wat er gebeurt. Nou, we hebben ook overeenstemming trouwens over dingen die we erg vinden. Ik wil het zo eens hebben over Nederlands bedrijfsleven in relatie tot mensenrechten. Maar misschien gaan we daar ook al naartoe als ik vraag aan jou, Jeannette, van wat is een pressiemiddel dat Nederland heeft om mensenrechten niet alleen aan te kaarten, maar ook misschien zorgen dat er echt dingen veranderen. Hebben we dat? Hebben we een pressie? Hebben we een stik? Nou, niet echt. Nee. En het is, ik denk dat de beste stik, ik denk ook de beste manier om resultaten te realiseren, dat is eigenlijk, klinkt heel erg lullig diplomatiek misschien, maar gewoon die dialoog aan te gaan
Weet je, het is wat ik al zei, Saudis houden niet van het vingertje. Mm-hmm. Wat, waar ze heel ontvankelijk voor zijn, is dat je de dialoog... En mag ik dan heel van tevoren zijn van heel veel negatieve publiciteit? Nee, wat ik wel belangrijk vind, is het aspect van reciprociteit. Weet je, als wij daar komen om te zeggen, we gaan hier is van alles mis en we zeggen niks over de eigen uitdaging in ons eigen land. Mm-hmm. Daar zei ze, hè, dus het is een, die dialoog is gewoon die gaat beide kanten op. Dus ze hebben ook vragen gesteld over onze problemen met de Belastingdienst. Weet je, dat zijn dingen van, ik denk van, dan heb je dus eigenlijk een gesprek. En het is belangrijk om dat gesprek door te blijven voeren. Ja, stik is er wel in de zin van de mensenrechtennormen. Die zijn er voor iedereen, de mensenrechtennormen. Eén. Twee, de OESO-principes en de VN-principes over hoe je zaken moet doen en mensenrechten moet stimuleren. Dat zijn voor mij de sticks en de drijvers. En daarnaast de maatschappelijke organisaties, Amnesty, wat zij zeggen over wat zeg maar misgaat. Dus dat is voor mij wel een echt een drive. En ook de directie internationaal ondernemen is hier vanavond. Die zetten zich enorm voor in. Dus dit zijn dingen die ons bewegen om voor elkaar te krijgen verandering. Nou, laten we naar dat ondernemen gaan. Want ik vroeg me af, Floor, als een Nederlands bedrijf gaat ondernemen in Saudi-Arabië, maken ze zich volgens jullie dan eigenlijk al, alleen al door daar in dat systeem te ondernemen, al schuldig aan mensenrechten schendingen? Nee. Zo simpel is het niet. Maar er zijn wel hele grote mensenrechtenrisico's voor bedrijven. Kan je ze noemen? Want ik zag dus op die digitale flyer van Kom ondernemen in Saudi-Arabië, was zeg maar helemaal onderaan, dat zeg ik echt niet lullig, maar dat was echt zo, in kleiner lettertype. Ja. Ging het over corruptie en mensenrechten, dat je daar als bedrijf je van bewust moest zijn. Maar toen vroeg ik me dus meteen af, oké, hoe doe je dat dan? Nou ja, dat is inderdaad een goede vraag. Ik bedoel, als het gaat om de risico's, dan om er maar één te noemen, bijvoorbeeld de rechten van arbeidsmigranten, waar je het ook al over had, het kafala-systeem. En als je kijkt naar Nederlandse bedrijven, je hebt richtlijnen, internationale richtlijnen, hè, voor mensenrechten, voor bedrijven en mensenrechten. En daarin staat dat je dus als bedrijf moet zorgen dat je niet bijdraagt aan mensenrechten schendingen of mensenrechten schendingen veroorzaakt. En om daarvoor te zorgen moet je bepaalde stappen ondernemen. Due diligence stappen. Dus je moet allereerst gaan kijken, in kaart gaan brengen, waar liggen die risico's voor mij als bedrijf als ik ergens activiteiten ga doen. Een bouwbedrijf bijvoorbeeld of een consultancybedrijf dat een groot bouwproject gaat managen. Nou ja, daar zitten allemaal onderaannemers onder. Die werken allemaal met arbeidsmigranten in de bouw. Daar zijn allerlei risico's. Dat moet je in kaart gaan brengen. Je moet met mensen gaan spreken. Je moet stakeholders bij elkaar brengen. Je moet dat gaan monitoren. Je moet kijken of je invloed kan aanwenden om, hè, als er risico's zijn, om die kleiner te maken. En wij vragen ons af, in zo'n context als de Saoedische, waar die repressie zo groot is, waar het echt, ook voor lokale staf, hè, het gewoon lastig om het te hebben, vrijuit over mensenrechtenrisico's, hoe je dat als bedrijf doet. Dus ik denk dat heel ingewikkeld is. Ja, in hoeverre kan de ambassade deze Nederlandse ondernemers helpen, ondersteunen, in dat zij ook echt, ik vind transparant een beetje een flauw woord, maar dat toch zo'n transparant due diligence traject in kunnen gaan. Ja, nou, we zijn daar eigenlijk, omdat ik na COVID best wel een aantal handelsdelegaties heb gehad, hè, op onderwerpen die belangrijk zijn voor de diversificatie van die Saoedische economie, energietransitie, you name it. IMVO, zeg maar, is niet alleen iets wat op de website staat, is ook gewoon iets wat we uitgebreid met elkaar bespreken voorafgaand aan het vertrek naar Saoedi-Arabië. En op het moment dat zeg maar een delegatie komt, dan de eerste die ze spreken, dat ben ik, of dat is mijn tweede man. Mm-hmm. En dan wordt daar ook uitgebreid bij stilgestaan. Het is een onderwerp dat ook besproken wordt, zeg maar, op het moment dat we bij een minister zijn. Het is het moment dat we verder aan de orde brengen, zeg maar, als het een soort van wrap-up is na het bezoek. Hoe hebben jullie het ervaren? Zijn jullie zeg maar problemen tegengekomen met jullie lokale partner? En er wordt ook gesproken over corruptie. Ik vind dit wel echt een heel integraal onderwerp van elke handelsdelegatie die komt. En we hebben bijvoorbeeld net een afvalmissie gehad. En die hebben getoond bijvoorbeeld in het hele verbouwingsplan van Jeddah. Nou, Jeddah staat ook bekend als een stad waarin op dit moment heel veel wijken eigenlijk
eigenlijk neergezabeld worden. Mm-hmm. Om daar gewoon nieuwe woonwijken op te trommelen. Nou, er zijn heel veel zorgen als het gaat over landonteigeningen. Worden de gezinnen wel gecompenseerd, et cetera. Dus dat is uitgebreid aan de orde gekomen bij deze bedrijven. Uiteindelijk is het aan de bedrijven zelf om... Is het om een conclusie te trekken? Maar is dat niet een probleem? Want ik denk dat dat het probleem is, ja. Want ja, hoe ga je dat vervolgens doen als bedrijf? Als er helemaal geen... Er zijn geen mensenrechtenorganisaties waar je heen kan. Geen mensenrechtenverdedigers die je in kan schakelen om te helpen. En om aan te geven hoe extreem gevoelig dit ligt. Vorig jaar hebben we een vertrouwelijke bijeenkomst georganiseerd voor Nederlandse bedrijven om hen te informeren over de mensenrechtenrisico's. Vertrouwelijk. Strikt vertrouwelijk. En nou ja, wat Jeannette al zei, elk groot Nederlands bedrijf zit zo ongeveer in Saudi-Arabië. Dus het is best wel een lange lijst. Uiteindelijk waren er 3 bedrijven bereid om daaraan deel te nemen. De rest niet. En voor een groot deel, in sommige gevallen zeiden ze het ook, omdat het te gevoelig ligt. Ze zijn bang dat uitlekt dat ze bij zo'n bijeenkomst bijwonen. Dus dan geeft het al aan, als je dat in Nederland al... Als je daar zo krampachtig mee omgaat als bedrijf... Ja, dan maak ik me ernstig zorgen over hoe dat in Saudi-Arabië gebeurt. Toch gebeurde er ook, alles wat je eens... Maar toch gebeuren ook door sommige bedrijven mooie dingen. Dat wil ik toch even noemen. Toen ik in Saudi-Arabië was, toen brachten ze me naar een fabriek van Philips... waar lampen wordt gemaakt, ledlampen. Het heet nu Signify. En het was de eerste all-female, dus alleen maar vrouwen die daar werken, fabriek die sinds 2002, toen er niet eens officieel toegestaan was dat vrouwen werken, is Philips mee begonnen. En het is niet alleen dat ze daar mogen werken, ze zorgen ook dat die vrouwen opgehaald worden en thuisgebracht worden. En ook zorgen ze voor een kinderdagverblijf. En ja, dat vond ik heel erg mooi. Dat is nu een beetje achterhaald. Dus ik heb ook met hun gesproken. Oké, all female, dat was 20 jaar geleden heel bijzonder. Denken jullie nu aan een gemengd fabriek? Mag ik je wel wat anders vragen? Want het Nederlands bedrijfsleven wordt enorm gestimuleerd om daar te komen. Maar daarmee creëer je dus ook een bepaald soort afhankelijkheidsrelatie. Wordt het daarmee eigenlijk niet alleen maar ingewikkelder om mensenrechten-issues aan te kaarten als er zoveel Nederlandse economische belangen dan ook spelen? Want er is geen stik. Dus... Er is wel een stik. Wij hebben ook een stik als Nederland, als regering. De stik zijn de mensenrechtenverdragen, de mensenrechtenverklaringen, alle mensenrechteninstrumenten, de stem ook van het maatschappelijk middenveld, de stem van mensenrechtenslachtoffers en mensenrechtenverdedigers. Dat is de stik. Mensenrechten zijn voor iedereen, burger- en politieke rechten, economisch, sociale en culturele rechten. Dus dat is de stik. En voor bedrijven, zoals we ook hebben gezegd, landen hebben een primaire plicht om mensenrechten te beschermen en te bevorderen. En bedrijven, waar ook jij ook aan refereert, die internationale richtlijnen, staat distinct responsibility, dus een verantwoordelijkheid om mensenrechten na te leven. En dat stimuleren we. Die mensenrechtenverdragen en die internationale richtlijnen van de OESO en de VN, dat is de stik. Ze moeten het naleven. Dus dat stimuleren we zowel vanuit de overheid, dus onze ambassades, ons ministerie, maar ook komt de stimulans uit maatschappelijk middenveld. Maar is het niet het probleem dat er heel veel op papier kan staan, maar dat de werkelijkheid momenteel er gewoon... Ja, dan moeten we met z'n allen heel duidelijk maken dat dat wij daar verandering... Daarom stimuleren we ze juist om die stappen te nemen. Ja. Mijn laatste vraag eigenlijk, als ik jou zo hoor, Jeannette, is dat ik denk van, om een goede diplomaat te zijn, moet je nou een enorme optimist zijn of een enorme realist? Het hangt een beetje van het jaartal af waarin je beweegt als diplomaat. Hoe zie jij jezelf? Ja, ik word wel een beetje wat meer een realist, denk ik. Maar ik ben vooral iemand die zoekt naar kansen en mogelijkheden en matches. En ik denk voor een land als Saudi-Arabië dat je ten eerste dat je er toch ook vaker moet zijn. Dat je er moet zijn. Mm-hmm. Ik merk van heel veel mensen die komen, die echt gewoon, weet je, na 5 dagen bij mij aan de deur kloppen en zeggen van, jeetje, dit is zo anders dan ik gewoon gedacht had. En simpele dingen. Jij vroeg direct aan mij aan het begin, wat draag je eigenlijk? Dat is gewoon, dat is een vraag die ik heel vaak krijg. Maar
gewoon zo'n simpel antwoord op is. En het is een, wat ik denk dat je als diplomaat met name ook moet hebben, is een luisterend oor. Ik denk dat dat een enorm belangrijke kwaliteit of een capaciteit of een kenmerk van je moet zijn. Zeker in een land als Saudi. Omdat gewoon toch ja, je een andere maatschappij voor je hebt zitten. Mensen die op een andere manier opgegroeid zijn, in een ander leven hebben geleid. Ja, je moet gewoon openstaan voor veel aspecten. Mm-hmm. En als jij over... Hoe lang blijft een ambassadeur gemiddeld op een post zitten? Hangt van de plaatsing af, maar ik zit hier 4 jaar. Vier jaar. Ja. En wat wil je dat jouw grootste wapenfeit is als jij daar straks vertrekt? Ik vond de opening van die tentoonstelling in het oude consulaat in Jeddah was voor mij echt wel iets waar ik heel erg naar uitgekeken heb. Ik vind het nu heel belangrijk dat jouw counterpart ook terug naar Nederland gaat. Even kijken. We gaan academische lezingen opzetten. Dat vind ik ook een hele belangrijke. Maar ik zou willen dat we dat die dialoog op alle onderwerpen waar we gedeelde belangen hebben, dat die goed stevig op gang wordt gezet. En dat als er een keer een deuk in de relatie komt of dat er iets gebeurt, dat we wel een wat meer, dat we elkaar wel kunnen vinden om zaken te bespreken waar we het niet altijd, waar we het mee eens zijn, maar ook zaken die we kunnen bespreken waar we het niet mee eens zijn. En de deur sluiten, dat is voor een diplomaat de last resort, om er even zo te zeggen. Ja. Ik ga het afronden en ik hoop dat je hier nog even blijft, voordat je dat mensen ook aan de bar nog vragen aan jou kunnen stellen, of aan jou, Floor, of aan jou, Bahia. Ik wil jullie bedanken voor jullie komst, ook Paul Aerts. En hopelijk tot een volgende Onze Man of Vrouw in. Dank jullie wel. Dank je wel. Dank je wel.